en welkom bij een nieuwe vlog hier op It's Ultrax, de enige echte. Het is maandag vandaag en ik ben nog volop bezig met het editen. De spijkenissenvlucht is inmiddels klaar en ik ben nu bezig aan de Feyenoord vlog, Feyenoord Vitesse, die jullie gisteren hebben kunnen zien. Oh, die katten die hebben alles omgegooid. Dus ik ben lekker bezig. Ik ben op de goede weg. Ik moet eigenlijk nog even weg. Ik moet eigenlijk nog even boodschapjes doen. De dagelijkse boodschapjes. En dan gaan we wel weer kijken wat het vandaag wordt. Het is helder weer nou. Geen mist. Eindelijk eens een keertje. Het is eindelijk eens een keertje gewoon normaal. Strak blauwe lucht. Dus in ieder geval een stuk beter, want van het weekend was het heel erg mistig. En dat is gelukkig nog niet zo. Dus lekker weer om misschien nog wel heel even naar buiten te gaan. En nog even een buitenvlog op te nemen. Ja, ja, we gaan het vanzelf wel zien. We gaan het vanzelf wel meemaken. Nou, ik ga in ieder geval daar even boodschappen doen. En dan ja, dagelijkse dingetjes die ik nodig heb. En dan hebben we dat in ieder geval ook weer gedaan. Ik zal dadelijk de katten nog even een stokje geven. Dat is zo'n speciaal stokje voor katten. Die vinden ze heerlijk. Ze vechten erom. En Bokito zit lekker in zijn mandje. Kijk, oh. Ja, dan zeg je tegen hem dat hij in zijn mandje zit. En dan gaat hij er weer uit. Dat is altijd bij de beest. Wat ben je nou allemaal aan het doen? Wat ga je allemaal doen? Wat ga je doen? Wat ga je doen? Kijk, en dit is de puinhoop die ze gemaakt hebben. Alles weer op de grond gegooid. En dan kan ik, het arme baasje, kan alles weer opruimen. Nou, en zaterdag vier ik mijn verjaardag. Dus dat wordt ook een leuke vlog. Ga ik natuurlijk ook opnemen. Natuurlijk ga ik opnemen. En dan maak ik daar ook een leuke vlog van. En vanavond heb ik beloofd om met Joost nog even te gaan Grand Theft Auto livestreamen. Dus dat wil ik ook nog even gaan doen. Dus nog genoeg leuke dingen. En ik heb nog een paar leuke dingen. Zoals dat tripje naar buitenland. En de Efteling vlog komt er nog aan. Dat is volgende week al. Dus morgen over een week. Dan gaan we naar de Efteling. Dus daar heb ik ook wel ontzettend veel zin in. Zit ik me eigenlijk ook echt op te verheugen om daar naartoe te gaan. Is altijd hartstikke leuk. Even lekker naar de Efteling. En dit is de Feyenoord vlog in aanmaak. Kijk, ik vind het altijd wel een heel mooi gezicht altijd. Als je ziet hoe dat editen gaat. Dat vind ik altijd wel grappig om te zien. Het zijn gewoon allemaal balkies aan elkaar geplakt en sommige dingen zijn geknipt. En deze groene dingetjes, dat zijn allemaal geluidjes. Hier is bijvoorbeeld de duik van Ramon. Deze duik. En ja, dat is het. Hier zie je Joost nog. Ik vind het altijd wel heel indrukwekkend en een mooi gezicht vind ik dat altijd. Ik weet niet wat dat is, maar ja, dat vind ik altijd een leuk gezicht om die balkjes te zien. Dat vind ik altijd wel grappig. Ziet er altijd wel grappig uit. Nou, ik ga hem zo weer even neerleggen. En dan ga ik nog eventjes een beetje opruimen hier. Even de katten eten geven. Of de katten drinken geven. Eten heb ik al gedaan. Ik ga ze nog even verwennen met een stokkie. En dan ga ik zo eventjes boodschappen doen. Misschien neem ik de camera nog wel even mee. De batterij is bijna leeg. Dus ik moet hem even opladen. De batterij is echt helemaal empty. Dus ja, moet even kijken dat ik eventjes de batterij even in de oplader kan steken. Dan is die weer wat opgeladen voor dadelijk. Dus dan ga ik hem even neerleggen. En dan spreek ik jullie allemaal dadelijk weer. Tot zo! Zo, en het is inmiddels 4:50 en ik ben nog even lekker bij mijn buurman geweest, even boodschapjes gehaald en voor de buurman even boodschapjes gehaald en het is alweer 4:50, dus de eerste
dag zit er alweer op bijna van de vakantie. Of de tweede dag zit er eigenlijk al op. Dus ik ga het zo weer even editen, want er is nog een hoop werk aan de winkel. Ik ben nou met de final vlog nog steeds bezig, dus dat gaat ook nog steeds door. Ik ga het zo even de gordijn ophangen, want de gordijnen die zijn eraf gehaald gisteren, omdat ze even lekker moesten wassen. En die liggen nu inmiddels hier, liggen ze. Dus die ga ik zo even doen. En misschien ga ik nog wel even beginnen alvast met de kerstverlichting. Ja, ja, met de kerstverlichting. Gezellig. Lekker lampjes. En dan wordt het weer een beetje gezellig in huis. Ga ik alvast de boel een beetje in de kerst, weer brengen. Dat is wel nodig. Lekker gezellig. En dan ga ik ook gelijk even de buitenverlichting even controleren. Want die moet ik nog even controleren, hoor. Even controleren, hoor. Je wordt gecontroleerd, hoor. Die moet ik even controleren. En dan is het ook wel weer gezellig dat ik dan wel weer buitenverlichting heb. Dat is hem. Ik heb al een tijdje niet meer gebruikt. Dus ik ben benieuwd. Ik moet echt even kijken of dat hij het doet. Ik weet het niet. We kunnen het eens controleren. Eens even kijken, hoor. Moet ik die er even uithalen. Zo. Hoppa. En dan denk ik dat de buitenverlichting nu aanstaat. Dus de buitenverlichting. Dus toen moet ik de andere snoer hebben. Maar het zie altijd zo'n zootje. Het is altijd zo'n zootje hier. Even kijken, hoor. Kijk, zie je, want die staat uit. Dus toen moet ik even die sticker even erin doen. En dan ga ik eens even kijken of dat het lukt. Of dat ik hem aankrijg. Zo, nou, op bijna doen ze het. Maar ik zie ook nou toch wel weer dat een heleboel het niet meer doen. Bijvoorbeeld, die zijn allemaal defect. Die is defect. Die is defect. En zo zijn er nog een paar. Hier zijn er nog een paar die nog maar heel rustig branden. Daar zijn er nog een paar kapot. Daar zijn er een paar kapot. Daar zijn er een paar kapot. Dus ik denk dat ik toch wel weer een keer een andere slang moet halen. Hier zijn er ook nog een heleboel die het niet doen. Dus ik moet even kijken wat het wordt. Want er zijn er een heleboel die het niet doen. Die doet het ook niet. Die is ook kapot. Dus er zijn er een heleboel die het niet doen. Dat is balen. Maar ik had al een klein beetje het vermoeden dat het er een paar het niet zouden doen. Dus we moeten eens even kijken wat we gaan doen. Of dat ik nog een keer een nieuwe koop. Of dat ik de lampjes laat maken. Ik weet niet of dat die lampjes eigenlijk gemaakt kunnen worden. Moet je andere lampjes in gooien. Dus daar moet ik nog even naar kijken. Wat we gaan doen. Ik wil eigenlijk ook wel een keer zo'n lichtsnoer hebben. Dat zou misschien ook nog kunnen dat ik een paar dat ik deze er gewoon afhaal en dat ik gewoon een lichtsnoer neem. Maar in ieder geval een paar doen het. Is gewoon een heleboel doen het. Dus voorlopig moet ik het hier maar even mee doen. Ik zal even de tijdschakelaar er even opzetten dadelijk. En dan kan ik gewoon regelen dat hij binnen een bepaalde tijd aan en uitschiet. Meestal om een uur of vijf, half zes. Of uur of vijf, half zes wordt het meestal wat donker. Dat ik hem gewoon tot een uur of half twaalf, twaalf uur laat branden. Dus dat is wel gezellig. En dan hier ga ik nog een paar kerstlampen ophangen. Hier hangen de spijkers nog. Die spijkers die heb ik ingeslagen. Die gebruik ik normaal nooit. Die gebruik ik eigenlijk alleen in de winterperiode om mijn kerstverlichting op te hangen. En dan is dat weer gezellig. Ik vind het altijd wel heel erg gezellig om kerstverlichting te hebben. Boom. Kan ik niet echt nemen, want dat heb ik aan onder meer. Oh, dat heb ik aan onder meer deze flaprol te danken. Poquito.
Ja, heb ik ongeveer aan jou te danken. En aan die andere pinguïn. Waar zit die andere oude pinguïn? Oh, die zit hier ook. Kijk, daar zit die oude pinguïn. Aan die twee heb ik dat te danken. En nou ja, aan hun heb ik eigenlijk te danken dat ik geen kerstboom meer kan doen. Want als ik een kerstboom neerzet, dan gaan ze erin. Dat vinden ze zo leuk. Gaan ze lekker mee zitten poeven en zo. Dus dat is wel jammer. Hè? Maar ik wil toch een beetje verlichting hebben, dus dat komt wel goed. Ik heb vorig jaar had ik het ook zo gedaan met allemaal lampjes erin. Zoals ik er gezellig. Dus dat gaan we maar doen, jongens. Dat gaan we maar doen. Maar ik ga eerst even de gordijnen ophangen. Zo, en het is inmiddels bijna 6 uur. En ik kan elk ogenblik gebeld worden door mijn moeder dat ik ga eten. Ik ben nog even de Feyenoord-Vitesse-vlog aan het nakijken. En dan is die ook al klaar als ik daar klaar mee ben. En dan heb ik de twee grote vlogs voor het weekend die jullie dus gisteren gezien hebben. Heb ik klaar en dan is dat ook weer gebeurd. Ik heb voor de rest niet veel meer gedaan. Nog even lekker even een beetje uitgerust. En vanavond ga ik weer livestreamen. Grand Theft Auto 5 ga ik livestreamen. En dan komt dat ook weer helemaal in orde. Ga ik dat ook weer spelen. En dan kan ik weer lekker gamen. Ja, ik heb verder niet echt veel meer te melden. Ik ga nog even verder hier. Ik zit de Feyenoord vlog af te kijken. Dat kan ik wel even laten zien. Is wel leuk natuurlijk. En morgen wil ik weer een leuke trip gaan maken. Oh, ik word gebeld. Ik ben zo bij jullie terug. Zo, het is inmiddels 7:50. En ik ben net thuis. Ik heb lekker even gegeten bij Moe. En ik ga het zo lekker Grand Theft Auto 5 livestreamen. Dat ga ik doen, denk ik, om 8:30 zo. Ga ik beginnen ermee. En dan gaan we weer eens een livestream opnemen. Gisteren was het ook hartstikke leuk. Ik hoop dat het vandaag ook weer een leuke happening wordt. Morgen om 11 uur komt Ramon naar me toe. Dus dat betekent dat er morgen weer twee vlogs zijn in plaats van eentje. Zo. Terwijl ik de hik inmiddels heb. Dat kan ook wel eens gebeuren, hè? Dus ja. Morgen weer twee vlogs, jongens. Het gaat lekker. De eerste week, ja, dat was natuurlijk van die week daarvoor, dus er was nog niet veel. Maar nu gaat de vakantie echt losbarsten. En komen er meerdere video's tegelijk allemaal en zo. En ik vind dat aan de ene kant is het een hoop werk voor mij, want het is een hoop editwerk en zo. Maar het is. Ja, ik heb tenminste wat te doen. En dat is ook belangrijk. Ik vind ook leuk dat ik, ja, dat ik lekker bezig ben. Dat ik iets te doen heb. En iets waar ik lekker mijn energie in kan steken. En leuke tripjes maken. Dat is ook hartstikke leuk. Er komen natuurlijk nog een heleboel, natuurlijk Efteling en zo. Dus genoeg editwerk en leuke video's om. Lekker te editen. En ik vind het altijd zo geweldig om dan die video's weer terug te bekijken. Dat vind ik altijd zo leuk. Als je dan weer aan het editen bent, denk je van, oh ja, dat vind ik zo leuk om dat terug te kijken. Dus wat dat betreft, ja, komen er nog hele leuke dingen aan. Dus als je deze video kijkt en je bent nog niet abonnee, abonneer op mijn kanaal. En dan kunnen jullie deze maand echt hele leuke filmpjes tegemoet zien. Dan wou ik het ook gelijk even hebben weer over Twitter. Ik maak nog eens eventjes een keertje schaamteloze zelfpromotie. Ja, daar ben ik goed in. Heb je een Twitter-account en ben je actief op Twitter en wil je mij volgen? Wat ik allemaal meemaak, de dagelijkse dingen en zo. Dan kunnen jullie mij volgen op Twitter. En dat is apenstaartje itsultrex. Apenstaartje itsultrex. En daar kan je dus alle dingen van mij zien, wat ik allemaal post. Ik post eigenlijk meer op Twitter dan op Facebook. Dus zeker te weten als je meer op de hoogte gehouden wil worden van mij. En kleine spoilertjes geef ik af en toe ook. Dan moeten jullie zeker mijn Twitter-account in de gaten houden.
Nou, ik ga hem weer even neerleggen en dan spreek ik jullie allemaal dadelijk weer. Tot zo. Zo, en het is inmiddels bijna bij 2 al. Het is al een beetje laat. Ik heb nog even zitten editen en de final vlog is inmiddels ook klaar. En ik heb daarnet 2 uurtjes Grand Theft Auto 5 gelivestreamd. Ik was in mijn uppie. Ik heb alleen gelivestreamd. Waar was verder niemand. Ja. Het blijft een bekend fenomeen. Vraag me niet waarom. Jullie weten inmiddels uitslag. Waarvoor dat is. Ja. Alleen een livestream gedaan. En het was wel gezellig. Weer 2 nieuwe abonnees erbij. Het gaat wel goed komen met mijn kanaal. Ik timmer gewoon zelf aan de weg. En met Kevin erbij komt dat allemaal wel goed. Ik ga hem zo even afsluiten. Ik ga naar bed toe. Ik ben het zat. Ik ben echt kapot. Echt de hele dag een beetje aan die vlogs bezig geweest. Maar het grootste gedeelte is in ieder geval klaar. Morgen ga ik met Ramon op pad. En morgen kunnen jullie dus weer 2 vlogs verwachten. Vandaag was er maar eentje eventjes tussendoor. En morgen weer 2 vlogs in 1 dag. Geweldig. Blijf het toch leuk vinden om gewoon 2 vlogs voor jullie te maken in plaats van eentje. Ik hoop dat jullie het zelf ook leuk vinden. Laat even een berichtje achter in de comments. Want ik ben wel benieuwd wat jullie ervan vinden. Wat vinden jullie ervan dat er 2 vlogs komen in plaats van eentje? Ik hoop allemaal positieve reacties. Maar dat gaan we vanzelf wel zien. Geef gewoon eerlijk je mening. En ik ben best wel benieuwd. Ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. Nou, ik ga hem hier neerleggen. Ik bedank jullie allemaal voor het kijken. En ik zou zeggen, vonden jullie deze vlog leuk? Doe even dat blauwe duimpje de lucht in. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer op mijn kanaal. Druk even op dat belletje, dan worden jullie op de hoogte gehouden. Als er weer een nieuwe livestream of video online staat. Volg mij op Twitter. Apenstaartje, it's Ultrex. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer natuurlijk. En ik spreek jullie allemaal morgen weer. Terwijl Dribbel constant om me heen hangt. Maar goed. Hij heeft weer zijn dolle buitje vandaag. Hij heeft zijn dolle buitje weer. Nou, het enige wat ik nog kan zeggen is... Vreselijk. Je doet het juiste vijand niet aan. Doedels, mazzel. De groetjes. Je wordt gecontroleerd hoor. En ik zie jullie allemaal morgen weer bij een nieuwe vlog. En dat wordt weer een vroege vlog. Ik ga het morgen om 11 uur staat Ramon bij me op de stoep. En dan gaan we weer ergens een vlog maken op locatie. Dus hou het kanaal zeker weten in de gaten morgen. Dan kunnen jullie zien waar ik morgen weer ben. De groetjes allemaal en jullie weten het allemaal. Skabadi, skabadoe, skabadabadoe.